wetterkoud wie het joert, zo mooi het wel nimmer. Maar dat vochtige waar, maar die bewolking die staar gewoon meer en meer opzetten kan. En Sinterklaas moest er natuurlijk ik rekening mee houden. Wel, joen en vannacht de verwachting. Het blijft bewolkt en we hebben staar gewoon kans op bruin of lichte ruin. Vooral letter joen en vannacht ruint het betiden. Het waardgebied wat minder wetter, maar ik daar blijft het net droeg. En de temperaturen zijn 6 of zo'n graden. De wind gaat wat meer naar het noorden en het noordwesten, zwak of matig. Ja, dan blijft net volle van oor. En man, we beginnen nog met bewolking. We beginnen met ruin of lichte ruin, maar in het waardgebied kan gelijk al droeg wezen. En die droege perioden die winnen het ruin. In de midden komt de zinnen overal nog wel even te vastgaan. En de temperaturen man 9 of 10 graden. Dan viel het heel wat oorzoon als jood. En de noordwest en de noordenwind, letter westelijk en noordwest, die zal zwak of matig wezen. In de joentijd in de nacht weer kans op wat damp of mist en dan zetten we terug naar manje. Het vooruitzicht. Manje, tieze en waanje. 3 dagen mooi droeg waar. Maar ik 3 dagen mooi echt november waar. Nou ja, op manje nog wel wat zinnen. Een temperatuur om bij de zo'n graden heen. Maar tieze en waanje binnen wij van die donkere dagen, bewolking. Ja, uiteindelijk docht het wat kil aan. En de wind beloont het in het zuiden. We met de manje, maar weer even in het waarsje.